Yo guys, welkom bij een nieuwe Snacktime. Na een glorieuze overwinning in de vorige aflevering gaan wij ons nu weer op glad ijs betreden met de TNT Run. TNT Run, staan! Gaat 6.0 er een worden of niet? Gaat het er een worden? Ik weet het niet. Op zich 0.0 zou ook kunnen, maar er zitten al 3 mensen in. Ik wil eigenlijk helemaal leeg. En dan gewoon erin. Kom op, 6.0, ga eens door. Ga eens door. Nee, dat wordt een map A. Dat gaat hem niet worden. Boos, blief, hier is er eentje bijna vol. Jeez, ik heb mensen uitgezet en alsnog zijn er zoveel. Voor mijn hoofd, jongen. Laten we eens kijken. 4.1, gaat dat er een worden? Ik weet het niet. Oké, 3.0. Whatever, we gaan gewoon D doen. Oh, daar zat ik nog maar net in. Volgens mij zat ik in de eerste, maar ik weet niet eens zeker. Ik denk echt... Wauw, ja, je kan... Met hoeveel man zouden we nu hier zijn? Ik denk echt iets van 60 of zo, of 70. Echt veel man. Zoals ik al zei, we zouden eigenlijk gewoon een eigen server moeten starten. Yeah, minigames. Want dat is het enige wat ik wil. Ik hoef niet meer. Ik hoef geen plots. Ik hoef geen skyblock. Ik wil gewoon minigames. Day and night. Every day. En dan wel... Oh, superveel boekenkasten opeens. What? Ik wil dan wel van die vette dingen eromheen. Van die guilds en items die je kan kopen. Ik denk dat als je dat maakt, dat je dan best wel goed zit. Ja, dat denk ik wel. Een beetje, ja, wat Hypixel doet. Dat doet Hypixel toch? Alleen hebben ze ook nog adventure maps en zo. Nou ja, weet je, het kan erbij. Het mag van mij. Voor vandaag. Vandaag mag het. En de eerste laag, die wordt al helemaal verorberd, lijkt het wel. Gewoon zo snel gaan we er doorheen. Oh, ghost block. Oh. Jullie zagen dat. Nee. Dat was erg. Dat was een erg. Want er zat ook helemaal niets onder. Dus ik kon niet... Oh, niet door me heen rennen, man. Dat is zo rude. You very rude. Ik ben in ieder geval niet als eerste dood. Dus, challenge completed. Als dat een challenge zou zijn. Ja, er is wel veel lag op Hypixel de laatste tijd. Dat is waar. Maar ja, so be it, weet je, daar hebben we allemaal last van. Kijken of we in de top 5 kunnen komen. Ik denk, omdat we met een ghostblok te maken hadden, dat het toch lastig wordt. Maar, met een beetje behendig zijn met die kont, hè? Ja, dan kunnen we dat wel. Oh, dat ging snel opeens. Oh nee, ghostblok the other way. Al weet ik niet zeker of dat een ghostblok was. Come on. Nee. Ik ben niet trots op mezelf. Ik ben vandaag niet trots op mezelf. Maar ja, dat kan gebeuren. Laten wij eens kijken. Boekenkast speelt mee. Het zijn altijd de boekenkasten die overblijven, hè? Nog twee. Oh. En Matty 3Z met de boekenkast op zijn hoofd. Pint. Zo snel gaat dat. Dat was een hele snelle ronde, jongens. Ontzettend bedankt voor het kijken. Ik ga Matty alsnog even inviten. Dit is de boekenkast, dude, inderdaad. / guild invite. Matty 3Z. Gefeliciteerd met de guild invite. En dan gaan wij het weer callen voor vandaag. Ontzettend bedankt voor het kijken. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen als je een baas bent. En dan zie ik jullie morgen om 5 uur gewoon weer. Bedankt voor het kijken, mensen. Ciao.